mooi voort, maar ja. Jullie zijn een vakantiehotel voor de katten begonnen. Waarom? Er is vraag naar. Hè. Zoals we nu al merken, we zijn 1,5 week open en we zijn eigenlijk al vol. En ja, ons hart ligt bij de dieren. We hebben er lang over nagedacht wat we wouden. En ja, zeg zelf, dit is veel leuker dan een 9 tot 5 baan. Waarom katten? Ja, nou ja, we zijn gek inderdaad van heel veel dieren. We hebben zelf ook katten en we hebben een hond. Het allerleukste zouden we natuurlijk wel vinden, ook met honden erbij. Maar ja, goed, honden brengen maken nogal wat lawaai en dan heb je toch heel wat meer ruimte voor nodig en dergelijke. Dus we hebben ons besloten, ook omdat wij het zelf in eigen hand willen houden en kleinschalig, dat we gekozen hebben voor katten. En daar hebben we hier ook de ruimte voor en daar komt er ook geen geluidsoverlast van naar de buren toe. Dus dan houden we de buren in ieder geval ook te vriend. Dat is wel belangrijk.